Het allerwichtigste is dat hij begint, Hoekstra, om te zeggen in zijn rapport dat het Friesk echt erkenning verdient en dat daar echt een volwassen mediabedrijf bij moet. Nou, en dat is de omroep. Ik denk wel dat het regering je net omheen kent. Dit is net zomaar even een advies. Het vorige kabinet het is een commissie in het leven roepen. Dus ze moeten er ook wat mee. En wij zullen nou met de staatssecretaris ook importeren om te zien hoe moet dat dan financierd worden. Op de dag dat de bevindingen van de commissie Hoekstra in Den Haag bekend maken binnen, is het personeel van Omroep Friesland op een hichte bracht van de plannen voor een flinke ingreep in de programmering op de regionale stuurder. Vanwege bezuinigings is dat nevens directie en haatredactie noodzakelijk. Van eind september al zullen gruttal titels als Bopperslag, K-route, Clipcar en Neet op Vreed verdwijnen. Ook op de radio verdwijnen verskate omroepprogramma's. Als apart programma gaat dat eruit. Dat betekent net dat we niks meer om sport of cultuur of muziek doen. Sterker nog, er komt een magazinefarm in de tweede jaloeren vanaf september, eind september. En eigenlijk bezieken we om volle meer sport, volle meer cultuur, maar net meer op één programma, maar door de hele week heen. Dus het gaat net om de titels, maar het gaat om steeds maar de inhoud ervan. En dat willen we juist doorheen houden via deze nieuwe programmering.